We zitten hier in de Plus, in het oude Luxor Theater met Brigitte Nijman. En dat wordt de presentatrice van een nieuw programma, een nieuw doorquiz-programma. Of hoe zei jij het ook alweer? Ja, playbacken voor honden. Ik geloof dat zij er al zin in heeft. Ja. Maar, nee, dat wordt het flauwekul natuurlijk. Nee, we gaan een prachtig mooi document maken met Brigitte. En die gaat over haar leven vertellen. Brigitte Nijman. Of is het Brigitte? Nee, het is eigenlijk Brigitte. En toen is dat ooit een keer in een stukje stond er Brigitte. En toen was ik net aan het zingen en toen dacht ik, oh, dat vind ik leuker. Dat klinkt wat meer als Brigitte Bardot. En toen heb ik het op Brigitte gelaten. Maar in mijn paspoort staat Brigitte. B-R-I-G-I-T. Brigitte. En wat wil je dat ik zeg? Brigitte. Brigitte. Ja. Makkelijker. Ja, dat is goed hoor. Hoef je er niet bij of na Brie. te denken. Iedereen zegt Brie. Brie? Ja hoor, is ook goed, maar Brigitte is goed. In tegenstelling tot waar je vandaan komt, Rotterdam, als je dat aan jou vraagt. Maar je bent geboren in Scheveningen. Ik ben onder kerkgezang in de Emma-kliniek geboren. In Scheveningen, op zondag. Wat voor jeugd had jij? Ik heb, mijn ouders zijn gescheiden toen ik 4 was. Toen ik 3 was en mijn moeder is hertrouwd. Vrij snel daarna. En ik ben opgevoed door mijn stiefvader, die helaas is overleden. En ik heb 2 zussen. En ik ben heel warm opgevoed. Ik ben in Nieuwekerk aan de IJssel opgevoed. En we hadden vroeger altijd honden en een meidengezin. En een hele warme familie waar heel veel mocht, maar waar ook dingen moesten. Als 3-jarig meisje, ik bedoel, je ouders scheiden, hoe komt dat aan? Nou, het gekke is dat ik daar laatst over na zat te denken. En het enige wat ik me daar nog van herinner is dat ik weet dat wij in Rotterdam woonden toen. En dat ik me herinner dat ik als klein meisje boven aan de trap stond tussen de benen van mijn moeder en dat mijn echte vader wegging. Dat is zo'n momentje wat kinderen, dat weet ik nog. Terwijl ik helemaal niks meer weet van mijn 3e, mijn 5e, daar weet ik helemaal niks meer van. Maar dat weet ik nog. Om niet alleen te zijn, verzorgen we een hond. Koesteren we rozen of een rozenkrans. Om niet alleen te zijn, heffen we het glas op een vergeeld verhaal van hoe het vroeger was. Om niet alleen te zijn, houden we ons voor. Wanneer de herfst begint, de lente komt terug. Om niet alleen te zijn, heb ik je lief en wacht. En droom dat jij ook wacht. Dan ben ik niet alleen. Om niet alleen te zijn, zoenen meisjes en zweert een jongen soms een andere jongen trouw. Om niet alleen te zijn, planten we ons voort, maken kinderen die alleen zijn, net als wij. Om niet alleen te zijn, bouwen we een kerk, daar zoekt wie eenzaam is, wat hou vast bij een ster. Om niet alleen te zijn, heb ik je lief en wacht. En droom dat jij ook wacht. Dan ben ik niet alleen. Maar hoe doe jij dat nou? Hè? Wat? Het. Het? Ja, je weet wel, als je geen man hebt, dan is er een bepaalde handeling die wel gezellig is, als die zo af en toe is gebeurd. Gaan we daar praten? Nou, Gooise Vrouw is op televisie en wie weet kan ik nog wat van je leren. Je denkt toch niet dat ik nu hier in een carré ga vertellen? Heb jij hulp? Ja, 3 keer in de week. Nee.
Heb jij van die hulpstukken? Hè? Hulpstukken? Ja, van die hulpstukken. Hè? Nou, tegen de tijd dat jij me begrijpt, dan is die batterij leeg. En die muzikaliteit, ik bedoel, heb je die van thuis meegekregen? Nou, mijn echte vader kan ook heel goed zingen. En mijn moeder ook. Mijn moeder heeft vroeger met haar gitaar in de kerk gezongen. En ik ben helemaal niet heel gelovig opgevoed hoor. Maar mijn moeder die heeft vroeger ook gezongen en mijn vader ook. En waar begon dat dan voor jou? Nou, ik zat in Nieuwekerk aan de IJssel op school op de Wingert. En dat was ik had een hele muzikale meneer Wijdman. Dat was het hoofd van de school en die had zoons. En die Bart Wijdman die speelde bas en Robert Wijdman die speelde drums. En er was zo'n schoolband. En daar kwam ik in. En daar is het begonnen. Eigenlijk. En had je toen het idee van, dit is datgene wat ik uiteindelijk wil? Ik weet wel dat ik vroeger op verjaardagen ook... ik ben zo'n schuifdeurenmeisje. Dat de deur open ging en dan ging Tineke Schouten nadoen. Of Maywood was ik helemaal weg van. En allemaal countrymuziek. En dan ging ik tussen de schuifdeuren ging ik dan actjes opvoeren. En toen ik in dat bandje kwam, vond ik dat wel heel erg leuk, ja. Ik had ook... Nu kan ik best wel bang zijn om zenuwachtig zijn om op te gaan. Of als je een première hebt, dat je heel erg de dag dat de première is denkt, waarom doe ik dit? Zodra je mij alleen laat, maar ik weet dat jij weer thuis komt bij
theater. Ja. Gaan we het straks uitgebreid over hebben. Ja. Hè, want dan komen we over jouw tijdperk Jeans te spreken. Waar ik begonnen ben. Maar ik bedoel, die jeugd in een band op school. Ja. En ergens in de 90 jaren. Dan besluit je om heel doelgericht een opleiding te gaan volgen. Ja. Toen wist je wat je wilde. Nou ja, ik heb eerst nog aan de voorronde van het Nationaal Songfestival meegedaan. Toen het nog met het orkest was. En dat vond ik eigenlijk... En wij eindigden in de top 5. En Justine Pelmelij die won toen. Ik was toen heel jong. En toen dacht ik, god, dit is wel heel leuk. En toen dacht ik van ja, maar ik moet toch wat... En toen was daar die Academie voor Licht en Muziek. En ik heb les gehad van Margriet Essenhuis. En het was een opleiding van Stichting Konamis, van John de Mol senior. Ja. Het was heel doelgericht op optreden en alles wat je daar bij moest leren. En dat ging dan, was een soort particuliere opleiding. En dat duurde maar 2 jaar, want ik kon dan niet wachten. En dat was ook even in between dat ik had de HAVO afgerond en ik wist het niet zo goed. Ik dacht, nou dan ga ik eerst dat doen, dan kan ik kijken en dan kan ik daarna nog denken dat ik een HBO-opleiding ga doen of wat dan ook. Maar dat is nooit meer gelukt. Maar dan doe je dus zo'n doelgerichte opleiding. Ja. Als je daar dan mee klaar bent, heb je dan ook het gevoel, had je toen ook het gevoel, ik bedoel, van nou, ik sta er nu beter in, mijn kwaliteiten zijn verbeterd en leverde het vervolgens ook het een en ander op? Ja, nee, ik heb wel absoluut, kom je natuurlijk je komt in een klas met heel veel talent. Dat is heel bijzonder om mee te maken, dat is heel... En ik ontmoette daar bijvoorbeeld ook Tony Neef. Hij is nog steeds een van mijn beste vriendjes. Hij is wel 10 jaar ouder, maar hij zat daar ook. Het gaat dan gewoon steeds meer over zingen. En ik werd door meneer de Mol senior, mocht ik festivals gaan doen in Finland, in Griekenland. En je wordt een beetje ingezet voor bepaalde dingen. Ik mocht in Studio 21 optreden. Het was wel een soort stage, maar je mocht er al aan ruiken. En best aan mooie dingen al. Maar ja, dat mag je dan als een soort stage doen. Maar ja, daarna begint het. Moet je gewoon auditie doen. Tony zat al in Jeans en toen zei Tony tegen mij... Brietje, er gaan mensen weg. Wil jij niet auditeren voor Jeans? Je hebt 3 jaar in Jeans gespeeld. 1993, 94, 95. Dat betekende voor jou dan de springplank naar echt de rest zeker. van de theaters? Nee, als ik Jeans niet had gedaan, dan was ik denk ik nooit in het theater beland. Want in Jeans moet je moet zingen, je moet dansen en je moet ook, sommige dingen acteren ze dan ook. Je moet gewoon wel alles kunnen. En je mag ook meteen vooraan staan. Dus je hebt een verantwoordelijkheid. Dus je moet goed voor je stem zorgen, je moet goed voor je lichaam zorgen, je moet goed geconcentreerd zijn. Het is gewoon hard werken. En ja, als ik daar niet die zweep over die kont had gekregen, ja, dan was me dat nooit gelukt om daarna aangenomen te worden in die musical. Nee, dat weet ik echt zeker. Was de musical Jeans voor jou ook de aanleiding voor een allereerste plaat? Nou, ik weet voor Jeans en voor de Academie voor Lichte Muziek wilde ik heel graag platen maken. En dan wilde ik Engelstalig en dan wilde ik echt de wereld veroveren natuurlijk. En toen kwam ik in Jeans en toen ging ik in Amsterdam wonen. En toen heb ik daar helemaal niet meer over nagedacht. Dat is echt pas, nou ja, ik denk 16, 17 jaar later gekomen. Dat ik dacht, oh ja, misschien wil ik ook iets van mezelf een keer gaan opnemen. Maar ik ben zo benieuwd naar je allereerste plaatje, je CD. Mijn eigen plaatje, mijn soloplaatje. Ja. Ja, nou Hoe lang is dat geleden? dat is 3 jaar geleden. Pas? Ja, de mooiste dag. Waarom heeft dat zo lang geduurd? Omdat ik gewoon heel druk was met theater en daar steeds meer en andere dingen in wilde. En ook niet wist wat ik dan wilde maken. Ik wist de weg in het theater, maar niet in de platenindustrie. En op een gegeven moment was eigenlijk in combinatie toen ik met mijn huidige man, mijn eerste man waar ik mee getrouwd ben, Robert, met hem trouwde, toen zei hij op een gegeven moment, wat wil je nou eigenlijk? Ik zei, nou, ik zou het zo leuk vinden eigenlijk om een eigen plaatje te hebben. Nou, dan gaan we dat toch doen? En van het een kwam het ander. En Dennis Eerhard, die ook mijn manager is, die heeft mij toen
laten kennismaken met een studio. En toen gingen we demos opnemen. En toen kwam ik bij Energy, bij Tom Peters. En die vond het ook een goed idee. En toen kwam de mooiste dag. Er is op dit moment geen grote liefde in mijn leven. Wat scharrelaars, maar niet dat serieuze. Ik red me goed, zie het als een vastgegeven. Ooit speling van het lot, maar nu een keuze. Ik zou er werk van kunnen maken, maar het is Zoals dit, er is eigenlijk maar één ding dat ik mis. Het verrukkelijke vreemdgaan van weleer, daar kan ik soms zo naar verlangen. Dat prettige contact zo zonder meer. Geen beloftes en ook geen belangen. Ik ben nooit in Zen of in Boeddha geweest, maar was goed in het scheiden van lichaam en geest. Soms duurde het enkele uren en soms een compleet seizoen. Of je druk was of vrij, je kluste wat bij. Oh, ik mis dat vreemdgaan van toen. Ik ben van een lichting die snakte naar meer en daar werd dus ook naar gehandeld. De sluiproutes van het geslachtelijk verkeer, die heb ik veelvuldig bewandeld. Als piepjong artiestenkind zag ik al ras de showbiz zit vol leuke knullen. Vertel mij dus niet van de Gooise matras, die heb ik nog zelf lopen vullen. You're alone at a time, ja zeker en goed, maar dat geldt dus niet voor de weg ernaartoe. het verrukkelijke vreemdgaan van weleer. Oh, die lange, uitputtende nachten, daarna het doorleefde geacteer. Van die goeierd die thuis zat te wachten. Mijn minnaar verdriet doen was nimmer mijn doel. Maar je wipt zoveel fijner met een vaag schuldgevoel. Dat zalige smoezen verzinnen. Oh, ik zou er een moord voor doen. Dus altijd weggaan op tijd, dus zonder ontbijt. Oh, ik mis dat vreemdgaan van toen. Verrukkelijke vreemdgaan van weleer. Zoveel keus, zoveel kans, zoveel smaken. Een archief waar ik dagelijks sorteer. Oh, je kon me er wakker voor maken. Maar de mensen zijn koel en de tijden zijn slecht. Het overwerk komt nu en de files zijn echt. Het meerderdeel blijft liever single. Verbindt zich voor geen miljoen. Dus wat rest ons dan nog van betrouwbaar bedrog? Oh, ik mis dat vreemdgaan. Van toen. Nou begon je zelf al over je man. Ja. Je bent in, als ik me niet vergis, 2010. Ja. Toen ben je getrouwd. Ja, 26 juni. Ja. Waar heb je je man leren kennen? Ook in het vak? Of? Nee, nou wel tijdens een optreden. Ik trad met Rolf Koster en Tony Neef op in de dweilpauze van de Toppers toen ze meededen aan het Songfestival.
toen de liedjes werden geselecteerd voor het Songfestival. Dus toen Shine de inzending werd. En wij mochten toen 2 medleys zingen tijdens de puntentelling. En ik weet nog dat er was een borrel na en ik liep daar en ik zag een man staan. En ik dacht, goh, wat een leuke man. Dus ik liep naar hem toe en ik was een beetje jolig, want we hadden heel hard gewerkt die dag. Ik zei, goh, mooi haar en ik liep gewoon door. En toen kreeg ik een mailtje via Hives, wat we toen nog hadden in 2009. Wil jij misschien een keer met mij eten? En toen lunchen, maar ik was toen alleen, 5 jaar. Ik had wel af en toe een vriendje, maar niet heel... Steady? Nee, ik was toen alleen en ik dacht, ja, ik ga niet met iemand via internet, daar heb ik geen zin in. Dus ik heb hem eigenlijk 3 keer terug gemaild van hartstikke leuk, maar nee. Maar hij bleef aandringen. En toen vond ik het toch ineens wel leuk worden en had ook een hele leuke profielfoto. En toen zijn we een beetje heen en weer gaan mailen, toch eerst, want dat vond ik dan wat veiliger. En uiteindelijk zijn we gaan sms'en en toen dacht ik, nou, het duurt nu wel heel lang, laten we nou eens gaan bellen met elkaar. Toen heb ik hem gebeld. En toen hebben we afgesproken op 23 november 2009, dat weet ik nog heel goed. En hij is nooit meer weggegaan. Wij gaan voorlopig niet naar huis. Er is maar één plek waar al je zorgen niet bestaan. Hier wordt altijd veel gepraat, daarom wordt het meestal laat. Wij gaan voorlopig niet naar huis. Hier ben je bevrijd van alle schijn. En zie je iedereen hetzelfde zijn. Dus kom gerust eens binnenlopen, als je even bij moet komen. Wij gaan voorlopig niet naar huis. En het wordt altijd laat, we hebben tijd genoeg. Want wat kan ons het schelen, ook al wordt het morgen vroeg. En het wordt altijd laat, we zijn van de partij. Want voor je het weet is het voorbij. Wij gaan voorlopig niet naar huis. Iedereen heeft zijn verhaal, je kent ze allemaal. Iedereen is hier speciaal, jezelf zijn is hier heel normaal. Wij gaan voorlopig niet naar huis. Het is ons zoveel waard en bovenal hopen wij dat het zo blijven zal. Veel meer hebben wij niet nodig, al de rest is overbodig. Gaan tot in de kleine uurtjes door. Want het wordt altijd laat, we hebben tijd genoeg. Want wat kan ons het schelen, ook al wordt het morgen vroeg. En het wordt altijd laat, we zijn van de partij. Want voor je het weet is het voorbij. Een mens moet ook zijn ei kwijt kunnen en moet ook zichzelf wat gunnen. Want alles raast zo snel voorbij. Iedereen moet soms zijn hart eens luchten, eventjes de boel ontvluchten. Dus kom erin en schuil bij mij. Want het wordt altijd laat, we hebben tijd genoeg. Want wat kan ons het schelen, ook al wordt het morgen vroeg. En het wordt altijd laat, we zijn van de partij. Want voor je het weet is het voorbij. Want voor je het weet is het voorbij. Uiteindelijk ben je er ook achter gekomen dat jullie geen kinderen konden krijgen. Ja. We hebben een aantal jaren IVF gedaan. En nou ja, het is heel fijn dat het is natuurlijk, fantastisch. Maar nee, en na een aantal pogingen hebben we een punt achter gezet.
uiteindelijk is er niet echt uitgekomen waarom ik ze niet kan krijgen. Alleen het bleef niet zitten. Dus ja, dan moet je op een gegeven moment afvragen als je heel erg... je moet heel veel hormonen spuiten in je buik. Het is best wel een hele heftige... Het is heel fijn dat het er is natuurlijk voor mensen die een ontzettende kinderwens hebben. En ik heb ook een... Nog steeds vind ik het jammer. Maar na 3 keer de behandeling ondergaan en alle injecties en hormonen. En ik kreeg natuurlijk het maximale al, want ja, ik was natuurlijk al 39, 40, 41. En ik werd een soort heks ervan. Dus het was helemaal niet leuk voor mij om dit te ondergaan. En toen het na de 3e keer de teleurstelling van... Nou, ik ben weer ongesteld geworden. Het is niet blijven zitten. Toen dacht ik, ja, hoe ver moet ik hier dan nog gaan? Ik heb eigenlijk een heel mooi leven. Ik heb iets met 3. 3 is mijn geluksgetal, een ongeluksgetal, alles. En toen dacht ik, ja, we hebben nu 3 pogingen. En dan, ik was ook al wat ouder. Dus ik dacht, ja, straks wil ik dit er zo doordrukken. En gaat het niet goed? Dat weet je ook niet. Ja, je zal het altijd een plek moeten geven. En ik droom er nog wel eens van het hebben van een kind. Een eigen kindje in mijn armen. Maar het is niet gelukt en ik heb gelukkig ook met 2 harige mormels. Maar het is heel jammer dat ik in dit leven helaas geen kindjes heb kunnen krijgen. Maar nou ja, op een gegeven moment moet je dat een plekje geven. En als je ook niet meer echt... Ik was natuurlijk ook niet meer echt de jongste. En we hebben dat losgelaten en nu kan al die liefde die ik over heb, die kan naar deze 2. Maar al die liefde heb je ook gelegd in een liedje erover. Dat is heel bijzonder. Ik heb het uitgebracht want ik wilde een cadeautje geven aan alle mama's die geen mama zijn. Echt, maar die het in hun hoofd wel ooit waren. Zoals ik. En Leonie Meijer heeft het liedje voor mij geschreven. Leonie is mijn vriendinnetje. Nou, Leonie die belde mij een jaar geleden op. En ze zei, Brietje, ik heb iets heel moois voor jou gemaakt. Ja, en ze vond het heel spannend. Want ze dacht, ja, hoe kan ik nou haar gevoel in een liedje gieten? En wie ben ik dan om te denken dat ik haar gevoel weet? En ik ging naar haar huis. Ze woont ook in Amsterdam. En ze ging voor mij zitten met haar gitaar. En ze ging het 's morgens om 12 uur, weet ik nog, aan een kop koffie voor mij zingen. Nou, ik was zo verschrikkelijk ontroerd. Ik dacht, ja, dit moet. Ze had het echt voor mij gemaakt als cadeautje. En dat heb ik opgenomen. En op 10 mei is dat uitgebracht. Speciaal op Moederdag. Voor alle mama's die het in hun hoofd al waren. Maar die het niet zijn geworden of nog niet zijn geworden. Die geen mama kunnen worden. Daar heb ik het aan opgedragen. Eerste dag. Ik leef pas echt sinds ik jou hier zag. Hou me vast, oh, hou me vast voor ik val. Je kust mijn mond en je zegt met een lach dat dit niet kan, dat dit lekker niet mag. Hou me vast, oh, hou me vast, want ik val. Zet die fles neer en kom met me mee. Ik hoef geen borrel, ik ben zo al oké. Aan een wonder had ik niet meer gedacht. Je kwam onverwacht als een zon in de nacht. Oh, jij lijkt het best op mij. Jij bent alleen van mij. Leven begon bij jou. Ik heb je altijd al gekend. Altijd, dat is sinds
wat gaat dat gauw. Ik had 3 bands en nu heb ik jou. Hou me vast, oh, hou me vast voor ik val. Als dit niet goed is, dan ben ik maar slecht. Al wat krom is, maakt jij weer recht. Hou me vast, oh, hou me vast, want ik val. Zet die teen neer en kruip onder de bol. Ik heb geen dorst meer, ik ben overvol. Aan een wonder had ik niet meer gedacht. Je kwam onverwacht als een zon in de nacht. Oh, jij ruikt het best op mij. Jij bent alleen van mij. Mijn leven begon bij jou. Oh, jij, ik heb je altijd al gekend. Altijd, dat is sinds dat moment dat jij me aankeek. Jij ruikt het best op mij. Jij bent alleen van mij. Jij ruikt het best op mij. Jij bent alleen van mij. Ik ga met je even terug naar theater. Ja, En, want je hebt ongelooflijk veel gedaan ja, in het theater. ja. Ik las dat zo eens allemaal en er waren dingen bij die in mij volslagen onbekend waren. Zangeres, actrice, je hebt zelfs gastrollen gespeeld. Ja, ook nog, ja. ja. Vertel eens. Nou, ik heb heel veel musicals gedaan natuurlijk. Van Sandy in Grease, Evita, Maria in The Sound of Music. In België was dat hoor. Ja, Liedwientje Walg, in Pietje Bel heb ik gespeeld, de zusje van Pietje. En ik heb ook bijvoorbeeld in een serie als Luifel en Luifel, dat was een politieserie, heb ik een gastrolletje gespeeld. Ik heb ook nog bij Col TV gewerkt, zoals heel veel andere collega's. Dus dan moest je midden in de nacht proberen zoveel Nee, het mogelijk was mensen... niet in de nacht. Oh, okay. Nee, wij waren op zaterdagmiddag en wij waren dan een soort Mona, maar dan heel jong. En we hadden natuurlijk eigenlijk helemaal nergens verstand van. Geen idee, want ik was 27 en ik was ook nog nooit in de steek gelaten echt door iemand of had hartzeer gehad. Dus het was eigenlijk natuurlijk om te gillen, wat helemaal niet kan. Maar het was leuk om te doen. En mijn vriendin en ik, Melise de Winter en ik, wij konden goed praten. Dus wij deden dat dan maar gewoon. Ja, een beetje zo. Je doet van alles, omdat theater is natuurlijk seizoenswerk. Je hebt 8 maanden of 10 maanden of 6 maanden of soms 12 maanden werk achter elkaar. En dan, ja, weer auditie doen en wie weet wat er komt. Dus ik ging daarnaast ook nasynchroniseren. Dus heel veel tekenfilmpjes heb ingesproken. Welke? Naar de Tweenies. Ik ben Bella van de Tweenies. Die hele irritante, die alles beter weet, die ben ik. King and I heb ik gedaan. Heel veel. Moet je daar ook voor audiëren? Ja, nou ja, je moet ook... Ja, soms word je gebeld en dan hebben ze iemand en dan denken ze, nou, dat is zij. En voor Disney bijvoorbeeld, dan moest ik voor auditeren. En dan moet je echt zingen en dan gaat dat naar Amerika. En dan gaat iemand naar je stem luisteren. En dat moet dan heel erg hetzelfde zijn. Of hetzelfde timbre moet je dan hebben. En ja, dan word je het of niet natuurlijk. Oh, deze is leuk! Carolientje, Carolientje, Carolientje Winterman. Carolientje, Carolientje, krijgt nooit genoeg ervan. Carolientje was een maagdekijk van amper 18 jaar. Die ook zo graag getrouwd wou zijn, haar uitzet was al klaar. Ze kreeg een man te pakken, een grijze kapitein. Die gaf de pijn pas snel aan maten, want ze knuffelde hem weg. Carolientje, Carolientje, Carolientje wil een man. Carolientje, Carolientje, krijgt nooit genoeg ervan. Ja, zo reis je langs de Rijn, Rijn. S'avonds in de maneschijn, schijn, schijn. Met een lekker potje bier, bier, bier. Aan de zwier, zwier, zwier. Op die bier, bier, bier.
eerste fiets. Hij zei, die is voor jou, mom. En verdween weer in het niets. Thuis was het echt geen vetpot, was altijd prijs. Want als hij daar nog langs kwam, deed hij wel wat prijs. Want we gingen op vakantie, van het geld van ome Jan. En niemand leek te weten hoe die aan die centen kwam. Dan kon ons weinig schelen, dus we braden het ervan. Niks te klagen, niet naar vragen. Wat hebben we plezier gehad van ome Jan zijn geld. En daarom was ook iedereen enorm op hem gesteld. En waar hij het gedaan had, heeft nog niemand ons verteld. Oh die lieve ome Jan. Oh die lieve ome Jan. Leuk Edwin. Het is echt hartstikke leuk. Zeg Willeke, mag ik even met je praten? Alweer? Want het verwart me wat er met ons twee gebeurt. Heb jij dat ook? Gevoel van angst dat je bekruipt als je alleen bent. Want het is al zo. De dagen zonder jullie zo hol en bijna leeg zijn. Hebben jullie dat ook? Gevoel van rust, dat het altijd zo door kan blijven gaan. Door die gevoelens hoop ik nog heel lang met deze fantastische collega's op een toneel te staan. Samen zijn is samen lachen, samen huilen, leven door dicht bij elkaar te zijn. Samen zijn is sterker dan de sterkste storm, gekleurder dan het grauwe om ons heen. Want samen zijn met jong en oud, dat wil toch iedereen, iedereen. We maken een sprongetje naar 2013. Ja. En dan neem je je tweede cd op. Tweede liedje Verslaafd aan jou van Aan wie Pieter van was dat? Schoten. Verslaafd aan jou, ja. Aan de grote oebidoobie zeg ik altijd, maar aan Robert. Aan mijn man. Had het Ja. daarmee te maken, dat liedje? Nee, Of was dat toevallig? Pieter had dat liedje gemaakt. En natuurlijk als je liedjes gaat luisteren, dan wil je altijd liedjes die ja, wat met jou te maken hebben. Of waar jij met de tekst, dat je denkt van nou, daar heb ik wel wat mee. Het is wel zo dat, ja, ik ben wel een beetje verslaafd aan mijn eigen man. Dus Lekker. ja, dus dat is een van de betere verslavingen, hè, waar je niet voor hoeft af te kicken, in ieder geval. In datzelfde jaar maak je nog een nieuwe single zelfs. Ja, nou dat was ook René Schuurmans. Die had ik ook leren kennen. Een hele leuke man. Uiterst getalenteerd. En totaal ander Ja, genre. ja. Maar goed, toen zat ik wel een beetje ook... Ik wilde een beetje een soort verhalend liedje. Een beetje een soort Ome Jan-achtig liedje. En zij hadden toevallig net dat Altijd Laat gemaakt. En toen zeiden ze, nou Brie, zing het eens in dan. En ik heb dat ingezongen. En dat bleek ook achteraf, dat het was een enorme hit. Dus dat is ja, heel fijn om op te mogen nemen met Pieter en met René. Mysterieus, onverwacht trek jij me aan. Serieus, gedacht
dit goed zal gaan. In jouw macht, jij bent niet te weerstaan. Ik voel de kracht, waar komt dit vandaan? Ik kan het niet laten, ik ben zo verslaafd aan jou. Oh, je houdt me gevangen, word gek van verlangen. Ik ben mezelf niet meer. Ik kan het niet laten, ik ben zo verslaafd aan jou. Het is spelen met vuur, maar ik wil avontuur. En je doet het steeds weer. Onvoorspelbaar, jij verrast elke keer. Met elkaar steeds opnieuw, meer en meer. In jouw macht, jij bent niet te weerstaan. Ik voel de kracht, waar komt dit vandaan? Ik kan het niet laten, ik ben zo verslaafd aan jou. Oh, je houdt me gevangen, word gek van verlangen. Ik ben mezelf niet meer. Ik kan het niet laten, ik ben zo verslaafd aan jou. Het is spelen met vuur, maar ik wil avontuur. En je doet het steeds weer. Oh, ik geef me over, ik kan er niet omheen. Oh, ik ben bezeten, ik laat je nooit alleen. Ik kan het niet laten, ik ben zo verslaafd aan jou. Oh, je houdt me gevangen, word gek van verlangen. Ik ben mezelf niet meer. Ik kan het niet laten, ik ben zo verslaafd aan jou. Het is spelen met vuur, maar ik wil avontuur. En je doet het steeds weer. Ik kan het niet laten, ik ben zo verslaafd aan jou. 2014, we zijn weer een jaar later. Je krijgt er geen, je hebt de smaak goed te pakken. Ja. Komt weer een plaatje. Ja, hou me vast. Ja. Nou, ik weet wel dat je bent altijd op zoek naar liedjes. En ik denk wel eens van, ik had heel graag 30 jaar eerder geboren willen worden. Of 20 jaar eerder. Omdat die muziek toen zo mooi was. Zo melodisch en zo, ja, een begin en een eind. En mooie teksten. Weet je wel, wat ik in theater ook altijd heel fijn vind. Dat de teksten heel mooi zijn en dat het verhalend. En ik ben een enorme fan van Rob de Nijs, onder andere. Dus ik ging een beetje als leidraad, wat stukken bij elkaar zoeken. Wat ik dan mooi vond om te zingen. Om daaruit een soort opdracht van, nou, zoiets wil ze zingen. En toen dachten we, ja, waarom breng je geen ode uit aan... ik heb al ooit een keer met Willeke mogen werken, 2 producties. Ja, fantastisch. Ik bedoel, zij is echt een van de weinigen dat als zij nog maar 1 noot gezongen heeft, dan staat het kippenvel al zo hoog op mijn... Willeke Alberti. Willeke Alberti, ja. En op een gegeven moment zeiden ze... dacht ik van, nou, ik ga een ode uitbrengen aan Rob de Nijs. Want ik vond Hou me vast heel mooi, Alleen is maar alleen en Zonder jou. Maar ik dacht, ja, als hij dat niet mooi vindt of niet leuk vindt, dan doe ik dat niet. Dus ik had een demo gemaakt. Ik dacht, nou, ik trek de stoute schoenen aan. Dus ik heb hun benaderd. Eigenlijk Jet. En die heeft mij in contact gebracht met Rob. En die zeiden, nou, ik vind het wel leuk om jou te zien. En laat me horen dan. Nou, doodeng. Ik geloof dat het lang geleden is dat ik zo zenuwachtig ben geweest. Dus we reden naar hem toe. En ik had zo'n boxje bij me, dat ik het vanaf mijn iPhone zo aan kon zetten. En hij, na het luisteren zei hij, ja, het is mooi of niet. En ik vind het mooi.
En klaar. En hij vond het mooi en het was goed. Toen dacht ik, nou, dan kan ik een EP was het. Het was gewoon een ode aan Rob. Ja. Nijman zingt het Nijs heet het. En Hou me vast was daar de single van. Ik weet, je neemt me vaak voor lief en draag maar door, ben soms naïef, maar ik hou van jou. Dat ik soms uit het oog verlies en mij dan boven ons verkies, maar ik hou van jou. Misschien is het soms moeilijk om met iemand zoals mij te kunnen leven. Er is één ding wat ik weet en hoop dat jij dat nooit vergeet. Dat is dat ik zoveel van je hou. Nou ja, ik ben nou eenmaal zo. En denk ook niet dat ik nog ooit verander. Ik ben blij met wie ik ben. Heb je ooit iemand gekend waar je liever bij wilt zijn? Nou ja, ik ben nou eenmaal zo. Ik ben nou eenmaal niet zoals die ander. Ik doe graag mijn eigen ding. Ik wil te vaak mijn eigen zin. Maar ik ben toch wie ik ben. Ik vergeet dat jij ook iemand bent. Met hart en ziel die voor me rent. Ik hou van jou. Het lijkt soms of ik niet waardeer dat jij mij vergeeft weer keer op keer. Ik hou van jou. Misschien is het onmogelijk om met iemand zoals mij te kunnen leven. Er is één ding wat ik weet en hoop dat jij dat nooit vergeet. Dat is dat ik zoveel van je hou. Nou ja, ik ben nou eenmaal zo. En denk ook niet dat ik nog ooit verander. Ik ben blij met wie ik ben. Heb je ooit iemand gekend waar je liever bij wilt zijn? Nou ja, ik ben nou eenmaal zo. Ik ben nou eenmaal niet zoals die ander. Ik doe graag mijn eigen ding. Ik wil te vaak mijn eigen zin. Maar ik ben toch wie ik ben. Zoals die ander. Ik doe graag mijn eigen ding. Ik wil te vaak mijn eigen zin. Maar ik ben toch wie ik ben. Is er nou een musical die of al is geweest in Nederland of er nog moet komen, die je graag zou willen spelen? Er zijn wel een aantal originele Nederlandse producties waar ik in zou willen spelen. Maar als je het zegt maar een beetje echt een Broadway musical zou ik wel heel graag. Volgens mij zegt dat goed, de rol van Donna willen spelen in Mamma Mia. ABBA. Ja. ABBA is echt. Ik ben opgegroeid met ABBA. Mijn moeder die had alle platen. Dancing Queen, Waterloo. Dus ik ben al heel vroeg heb ik kennis gemaakt met de stemmen van de vrouwen van ABBA, met Frida en Agneta. En later heeft Maurice Wijnen, die heeft ooit een heel script geschreven dat gaat over vrouwen die fan zijn van ABBA, maar die ook zelf ABBA spelen. Dat hebben wij gespeeld in Showbiz City en in het Werktheater. Maar dat mocht toen uiteindelijk niet van ABBA, want toen kwam de musical naar Nederland. Maar toen hebben we wel een soort concertante versie gemaakt. En daardoor mocht ik toen het voor het eerst naar Nederland kwam, mocht ik de demo's inzingen
voor de Nederlandse productie. Want dan worden de Engelse, Amerikaanse liedjes worden bewerkt naar het Nederlands. En dan willen we dat ook horen, hoe dat dan gaat klinken al van tevoren. Dat wordt dan niet ingezongen door uiteindelijk de mensen die Nee, want ik denk dat in zo'n vroeg stadium is dat die mensen dan nog niet gecast zijn. En toen dachten ze, oh ja, die 2 vrouwen, Laura Vlasblom en Brigitte Nijman. Edwin de Jong was er ook bij. Ook van jullie traden toen toch al op als een soort ABBA-act, hè? Ja, we hebben later ook heel veel met z'n tweetjes opgetreden als ABBA. En toen mochten wij met Björn van ABBA. Nou echt. De man, ja, precies. Nee, de gitarist. Ja, de gitarist, ja. Benny was er niet bij, helaas. Want ik vond Benny eigenlijk altijd leuker, omdat hij een beetje vol was. Vond ik gezellig. Maar mochten wij de Nederlandse bewerking inzingen. Dus dat was heel bijzonder. Want die Björn is heel nauw betrokken geweest bij de ontwikkeling van de muziek. Maar een hele aardige man. Wat een aardige man. Maar ja, het is natuurlijk een meesterlijk concept dat oeuvre van ABBA is zo groot. En om daar een verhaal omheen te schrijven en dan al die liedjes van ABBA te gebruiken. Ja, dat is fantastisch. Dus als ooit Mamma Mia weer naar Nederland komt, dan zou ik wel graag de rol die Simone Kleinsma in Nederland heeft gedaan, die zou ik wel heel graag willen spelen. Nergens aankomen, nergens aankomen, nergens aankomen, zei moeder. Want dan krijg je flinke straf. Blijf er met je vingers af. Niet aan de suiker, niet aan de mosterd, niet aan de custardpoeder. En ik deed wat moeder zei, maar er broeide iets in mij. Overal aan frutselen, overal aan knutselen. Dat leek mij ontzettend leuk. In mijn vingers kreeg ik jeuk. Vooral aan voelen. Vooral in voelen. Het was een vreemde tinteling die er door mijn vingers ging. Duiveltje in me, duiveltje in me, duiveltje in me werd wakker. Het siste en het stootte op, het dreinde, dreunde door mijn kop. Eerbied voor mamie, eerbied voor mamie, eerbied voor mamie werd zwakker. Op een middag dat ze sliep, ging ik stiekem in het geniet. Overal aan frutselen, overal aan knutselen. Geen schilderij, geen vaas, geen ding dat niet door mijn vingers ging. Boeken fijn beduimelen, koekjes fijn verkruimelen. De hele kamer op zijn kop, maar het lucht geweldig op. En die rozen, en die rozen, en die rozen bleef grenzen. Alle dingen die ik zie staan, die raak ik met mijn vingers aan. Ik heb het nu ook al, ik heb het nu ook al, ik heb het nu ook al met mensen. Ik heb me opeens niet meer beheerst en de bakker ging het eerst. Overal aan frutselen, overal aan knutselen. Zet die mand met brood maar neer. Oh sorry, excuseer meneer. Overal aan voelen, overal in voelen. En op die morgen merkte ik pas dat het de warme bakker was. En die verleiding, en
ik zie jullie, dan denk ik, ja, overal aan frutselen, overal aan knutselen. Ik wil opeens nog deze eeuw heel erg graag met Paul de Leeuw. Overal aan voelen, overal in voelen. Ik hoor mijn moeders woorden nog, maar ik doe het lekker toch. Oh, ik ben zo wereld, ik zigzag langs de kerel. Van de helling opgelegd. Ik ben een slalomzwem. Ja, dat zijn de consequenties van moeders willenswet. Ja, dat zijn de consequenties van moeders willens. Nee. Veel bekende Nederlanders die zijn of ambassadeur of ambassadrice in jouw geval. Ja. Jij ook? Ja, ja. Ja, ik ben eigenlijk van twee stichtingen ben ik ambassadeur. Waar we het al over hebben gehad voor mensen die onvruchtbaar zijn. Uitgerekend jij, daar ben ik ambassadeur van. Ambassadrice. Maar ik ben ook ambassadrice van, waar mijn hart zoveel sneller van gaat kloppen. Van een stichting in Spanje. Animal in Need. En dat is een stichting die redden hondjes. Dus afgedankte hondjes, straathondjes. Hondjes die worden gevonden langs de kant van de weg. In Spanje is dat echt verschrikkelijk. En daar komt een van mijn 2 hondjes komt ook uit Spanje. Peter Koekenbakker, die is daar de grote man achter. En ik heb nooit een idool gehad, maar ik ben zijn grootste fan. Er was ook een dag in Nederland en daar konden we allemaal Peter Koekenbakker ook ontmoeten. Nou, er stonden hele rijen alsof hij Bono van U2 was. Van mensen die hem een handje wilden geven. En met allemaal koekenbakkerhondjes. En daar vraag ik wel heel vaak aandacht voor. Ja, want wat is jouw werk dan? Ik vraag aandacht voor en geld voor de stichting. Dus ik treed dan belangeloos op dagen die ze hebben georganiseerd voor Animal in Need. Voor dagen dat er geld moet worden opgehaald. Dat er voer naar Spanje moet. Want er zitten daar gewoon altijd 600 honden. Het is een heel groot asiel. En er werken daar heel veel mensen. En allemaal vrijwilligers. En fantastisch werk wat ze doen. Ja, en dat gaat natuurlijk niet van de lucht. Je ziet de meest vreselijke filmpjes ook hoor. Want ik ben in aanraking met ze gekomen door Facebook. En daardoor ons andere hondje hebben wij daar via Animal in Need, via Facebook geadopteerd. Maar er is gewoon heel veel geld nodig. En er zijn enorm veel stichtingen, dat weet ik ook wel. Er zijn ook heel veel asielen in Nederland die geld nodig hebben. Maar ik heb voor die stichting gekozen. Animal in Need. En daar ben ik voor gevraagd. En dat vond ik een enorme eer. Dieren zijn wel heel bijzonder. En met name honden. Honden zijn de enige dieren die eigenlijk meer van jou houden dan van zichzelf. En al ga ik mijn vuilniszak naar buiten brengen. Of ik ben 6 uur weg geweest. Dan is ze net zo blij weer als ik thuis kom. Dus dat doe ik graag. Ik heb je al zo vaak verteld, zolang ik hier al ben. Jij bent meer dan ik had voorgesteld, nog mooier dan.
ik had durven dromen. Als er even niks te zeggen valt, denk ik even aan jou. Je haren lang en altijd opgewekt. Wat zie ik terug ook in hem. Wat ben je mooi, je blik, je lach. Wat ben je mooi en altijd anders. Ik weet ook hoe dat komt. Als de wind ben ik altijd anders. Als er even niets te doen valt en het leeg is in huis, loop ik langzaam naar de kamer toe die bedoeld was voor jou. Mijn ogen sluiten als de stilte valt. Dan zie ik jou aan mijn hand. Samen rapen we de schelpjes op. Ik schrijf je naam in het zand. Wat ben je mooi, je blik, je lach. Wat ben je mooi en altijd anders. Ik weet ook hoe het komt. Als de wind ben ik altijd anders. Ik vraag niet om een sprong.